De Friese hotelondernemer Harry Westers wil het vertuteerde zwembad Aquaplaza op het Ameloon ombouwen tot wellnesscentrum. Het tropisch zwembad staat al 10 jaar leeg en ze sloopt worden. Het gaat om een investering van zo'n 30 miljoen euro. De financiering is nog net rond. Zondag in Nijdato wordt er van de Midjibikoudem een monument ontbleerd voor een Delftwatten vliegtuig. De bommenwerper met 4 bemanningsleden die onderwijs naar het Duitse Bremen doet het boven Friesland Delfsketten. Al in de Canadese piloot hoe de crash. De VVD in provinciale steden zet vraagtekens bij het takken van 50.000 euro subsidie aan een supermerk in Jennewaard. Ze hadden er vragen gesteld. De dorpssupermerk krijgt de centen voor het inrichten van een koffiehoekje in de winkel om zo de drege winterstrot te komen. Zondag meter om Brege is vannacht op transport gaan van het Jervin naar Rotterdam. Het is onderdeel van een 350 meter lange houten brege die het maken wordt door de Veensterbregenbouwer Groot Lemmer. Het is voor het bedrijf een van de grootste opdrachten uit de geschiedenis. Joen in de kans op een buiken, maar vannacht bleef het droog en leidt de temperatuur om de 15 graden in. Morgen alweer een warme dag, maar er kans op rein. Het wordt dan zo'n 24 graden.